dat zorgt voor vertrouwen. Natrappen van Carrasco. Hoezo een vriendschappelijke wedstrijd? Kukcu zegt, waar begin jij aan? En dan wordt het knokken geblazen. Vlam in de pan. Zo kort voor rust. En de spelers kunnen zich even niet meer beheersen. Vuurtje opgestookt door Carrasco, die dat duel verliest van Malasia. En dan een natrappende beweging maakt. Kijk, bloed bij Orkun Kutcu. En zo te zien zijn er maar één of twee bij Atletico die wel verstandig zijn. En die zeggen, jongens, rustig aan. En Higler, die mag het op gaan lossen. Simeone gaat nu zelf ook even polshoogte nemen. Dan zou eigenlijk John de Wolf ook mee moeten. Om voor wat rust te zorgen. Maar dat doet Simeone hier bij Carrasco. Die zegt, ben je helemaal belazerd? Wegwezen jij. Rood voor Carrasco. Atletico moet in deze oefenwedstrijd verder met 10. En Carrasco hoeft denk ik niet op een basisplaats te rekenen volgende week zondag tegen Celta. Siendo un partido amistoso. Poner paz, por supuesto. Se enfada, Choro con... Nada, espectacular. Con Carrasco, sí. Liderazgo. Pues no sé el color de la tarjeta, ¿no? Roja, ¿no? Uh-huh. Por la reacción del público, se va a quedar con 10 el Atlético de Madrid. Un poco de cable pelado, ahí de Yannick Carrasco. Quiero ver qué ocurre.